zanglijster zingt. Gevorderde muzikus geeft gratis concert. Een stille, introverte man, tobbend met stijlgeloof, de hersenen gespoeld. Maar zich toch altijd nog verbazend over het mysterie van het leven. Je vond als kind wel veiligheid. En zilte geur die diep doordringt in tintelende adembeweging. Visvlinder, zeeanemoon, je spreidt je wijd open. Hij kan niet goed zien wat ze daar doet. Ze staat met haar armen omhoog en reikt naar iets dat verborgen voor zijn zicht blijft achter de vrij grote lamp. Wat doe je? Roept hij ongerust. Nu komen ook de anderen naderbij. Verbijsterd zien ze Adelheid langzaam verdwijnen in een gat in het plafond. Om mij heen zwaarmoedige blikken als betrof het hier een cursus ijsbed voor dwarslesiepatiënten. Een nieuwe klant komt binnen. Na naast mij plaats genomen te hebben, steekt hij een sigaret op en inhaleert onbeheerst. Een opgejaagd dier, een vluchteling. Mírala bien, que está bonita, tiene sus pies, mírala bien. Levanta, levanta, ay, levanta. Que te han pisado la en agua blanca. Que te han pisado la en agua blanca. Je denkt te veel, sprak hij, en misschien was dat ook waar in zekere zin. Alleen de zin is weg en langzaam verdort het denken. Raakt overbodig, maar we zullen wel zien wat het wordt. Maar zij waren mijn vrienden van het tijdelijke en toen ook eenzaam was. Vaak alleen, opgelost door het doen van dingen. In de illusie dat dat leidde tot verbinding, fysiek, met mensen. Warm in de nacht begint een gedachte, krult op als een herfstblad, zweeft geruitloos schuins door de kamer, landt op mijn been, kraakt, verpulvert. De wereld is eindelijk stil. In de oorlog werden de gruwelijkste momenten toegedekt. Men sprak er niet over. Was ik als kind van 8 degene die aan iedereen vertelde dat mijn vader van de trap was gevallen? Het gruwelijke werd zodoende verzwegen. Hij vouwde de krant om het boek, bond er een touwtje omheen en nam het mee naar mijn 24e verjaardag. Ik zie de idioot staan in mijn boekenkast. Na 42 jaar. Zal ik het herlezen? Ja,